Dat moment dat je ziet dat je Olympisch kampioen bent, dat is echt gewoon precies of dat je aan het dromen bent. Toekomen in Tokio was natuurlijk wel apart, zeker met alle procedures die we door moesten gaan. Ik merk toch dat omdat mijn tweede spelen waren, dat ik er toch met een ander gevoel naartoe ging. Mijn eerste spelen was eigenlijk echt gewoon het doel om op de spelen te geraken. En nu kwam ik wel met andere doelen naar daar. Natuurlijk was ik wel een van de topfavorieten voor een medaille. En je merkte dat ook dat dat wel heel hard leefde in België. Dat moment dat je daar dan staat voor de jury is echt gewoon volle focus. Ik wist natuurlijk wel dat ik nog eventjes tijd had om mij daarna te concentreren, want er waren wel nog twee meisjes voor mij. Ik was derde. Dus op het moment staat je daar en probeert je wel even alles in je op te nemen. Gewoon even goed in- en uitademen op dat moment. Op het eerste moment zei ik gewoon heel opgelucht wel dat je oefening is gelukt, maar ik wist wel dat het niet mijn beste oefening was. Dat moment dat je ziet dat je Olympisch kampioen bent, dat is echt gewoon precies of dat je aan het dromen bent. Het is gewoon heel, heel mooi om te zien na al die jaren dat je er eigenlijk ja, voor opgeofferd hebt om echt gewoon in die turnzaal alleen maar te staan en er vol voor te gaan. Ook op dagen dat je moe waart of je niet zo goed voelde. Dan vergeet je al die dagen dat het moeilijk was en dan denk je eigenlijk alleen nog maar aan de gelukkige dagen. Het is wel echt een hele trots, omdat je staat daar dan, je krijgt een medaille, je hoort het volkslied. Dat is zo wel een heel leuk moment. Ik denk dat die 1 augustus een dag is dat ik nooit ga vergeten van heel mijn leven. Het is een hele gemakkelijke datum om te onthouden. Dat was echt wel de dag dat mijn droom werkelijkheid is geworden.